René Tigelaar van Blijen is chronisch ziek. Hij had last van meerdere kwalen, zoals diabetes en het- en longklachten. Gemiddeld 1 keer in de maand, maar Tigelaar daarom naar zijn huisdokter in Vervet. De huisarts kan natuurlijk net alles oplossen. Maar de huisarts kan wel verwijzen. Maar de huisarts, en dat is ook heel belangrijk, heeft de regie over al die verschillende partijen. Want dan zou het helemaal normaal worden. De minister wil erop taart dat de taken van de huisdokter overgenomen worden. Voor Tigelaar zal het betutten dat er heel iets meer geholpen wordt door verpleegkundigen. Dat gebeurt nou ook al, bijgelijks voor patiënten met hoge bloeddruk. Er ben ik taken, ja, dat zijn echt taken voor de huisarts zelf. Hè, om kwalen te beoordelen, klachten te beoordelen. Ja, dat is wat wij een opleiding in dienen. Hè. En dat is net zozeer een verpleegkundige taak. En ik zeg net dat we dat zo oordragen kunnen aan de verpleegkundigen. De bezuinigingen van het kabinet komen vooral op het platteland hut aan. Jonge huisdokters gaan er net graag aan de slag om te dreigen zijn praktijk rendabel te krijgen. En dat wordt er in de toekomst net beter op. Het budget minder huisdokters en langere reistijden voor patiënten. Je hebt een mem, maar liet ze bij en die krijgt iets. En nou ja, dan kun je er ook net kilometers maar reizen met voordat je een keer bij zorg binnen. En je kunt ook net door een ambulance afsturen. Wij proberen toch van alle kanten steun te krijgen om ons vak net uithalen te laten. Wij willen de patiënt net opknippen in organen of in onderdelen. Wij willen eigenlijk het generalistische van ons vak heel duidelijk behouden. En daar strijden we voor. Want dat is eigenlijk het wezen van ons werk. Nou, dat laten wij dus natuurlijk net zomaar aanpakken. Vanwege de actie binnen een soort huisdokterpraktijk dicht. Patiënten kunnen naar de dokterswacht of naar een andere huisdokter die net naar Amsterdam gaat.